Ik motorrieders houden van de natuur en maak je de mooie tocht terug Friesland. Maar wel maar wat meer tempo als fietsers en ik maar wat meer klien aan. Liek als oeral loeken de motoren ik in Dokkum een soort publiek. Nou ja, short en de wist dat wel weer een mooie jongen vinden. Dat is gewoon geweldig. Dat is echt gewoon geweldig. Marieke Minnema van de Friese Motorclub is Joert een van de stempelers. En zij is zelfs ik een hartstochtelijk motorrieder. Ik vind het de vrijheid. Als je op een motor zit, het is een stukje ruimte om je heen, een stukje wind die je vielen. Je kan genieten van het landschap, vind ik intenser dan dat je in de auto zit. En dat maakt het voor mij een stukje ontspanning en dat vind ik geweldig, ja. Je rieden liever motor is dat je fietsen? Ja, want er zit wat meer snelheid in, hè. Dus, maar fietsen vind ik leuk, hè. Maar ja, motorrijden dat is toch echt, dat zit in het hart, wist wel. En daar gaan ze weer, het Frieske Loon in. Eén ding is wis, dit tankstation in Dokkum had een goede dag.